Even op je rug en met je benen zwabberen. Dat het lang net vertrouwd is door blikken op de grote wielen bij Ljouwert. Daar gaat Jal bij de medie in trotiers bij het meten van de ijsdikte. Hij wordt mij een soort moeite eruit hellen en onder kwallen oerbracht naar ziekenhuis MCL. En wat is er al wat te doen om een Alverstedentocht, ja of nee? Maar mensen, de luid haast nog geen ijs. De luts bij Balk had er zo'n 1984 net zo mooi voorlijn. Maar rieders, die sjoggen we net. Gekke werk, want er leidt nog geen 2 centimeter. Wel wordt er hut werken onder aansluiters bij de route. Het waren net helemaal klaar, dus nu maken ze dat helemaal klaar. Zet het schot hebben ze erin plaatst en nu komt die schuiver direct in. En zodra die erin zit, en dan kan het die plaat die we hebben, en dan kan het wetter de machine oorronnen, maar de ronding is de rut meer de lut zien. Er gaan nog maar 4 vroosdagen west. En voor een tocht der tochten, ja, daar is het even, binnen er in Trosnee 14 nedig. Dochs slaat de Alverstedenkoord deze keer betiert ta. Onwakkeren toch gewoon waarbureaus die het HU reële kansen dat het ongeet. Hielkema stiet dan ook de ene en de oren Nederlandse journalist te woord. Ik kom hier even de Elfstedentochtkoorts peilen. Heb jij koorts dan? Ja, wij allemaal. We hebben er echt zin in weer. Dit zei alles, ne? Dit zijn alles, ja. We hebben hier op het laatste plak wat dicht zetten wordt, op een luts. En er ligt ongeveer een centimeter ijs erin. In Nederland is het hartstikke gek. In Friesland houden we de kop even, houden we er even bij. Maar dat kan al lang net. Zie hier rechts. Ja, dit valt een beetje tegen. Ja, dat wist ik niet hè, toen ik in de auto stapte. De vereniging De Friese Elfsteden had het draaiboek voor 2013 kleer. Maar bloot nog er. Een datum nemen, houd op. Eerst moet de natuur haar werk doen. Ja, het vannacht al ik ermee in dient. Ik kreeg van die jongen van het wetenschap die hier nog wel meer saus had vannacht. Maar het weer heel vlug weer meer fjouwer. We moeten toch eigenlijk in de regio misschien meer in het zien zitten. Dat ligt het dus volop beter. Van al die Nederlanders die het ijsgek binnen, in je beeld zijn meer dan 100 zaakkundigen. Kroetnis, uit Snits.